Oké, ja, stop hier maar. Nog verder naar voren. Zeg Florianne, er komt nog heel wat bij kijken. Ja, zeker. Een heleboel. Ja, het is moeilijker dan je zou denken. Vind je het ook een eer om dit te mogen doen? Ja, zeker. Ik denk dat dit misschien wel de grootste eer is die je kan krijgen als je hiervoor op voorbereidt. Je hebt geluk dat je met de kransen maakt. Ja, natuurlijk zeker. Dat is wel wat ik het liefste zou willen doen, inderdaad. Het is heel bijzonder. Deze lichting is één keer in de 13 jaar. En dan komen ze alleen vanuit Limburg. Dus die jeugd, die 85 jeugdleden, dat is echt bijzonder. Dus in de komende 13 jaar gaat geen meer naar de Dam. Wat zien nou de belangrijkste taken van de scout? Ja, de scouts die doen vooral de kranslegging, dat is hetgene wat het meeste gezien wordt. Maar ze zijn ook betrokken bij heel veel andere dingen om toe te voegen. Namelijk bloemen, begeleiden van de rolstoelers. Ja, ik moet op de nationale dodenherdenking op de Dam moet ik mensen die slechter been zijn, die wat ouder zijn, vaak ook de oorlog meegemaakt hebben, moet ik begeleiden, rondduwen als het ware over de Dam. En van de nieuwe kerk naar het plein op de Dam zelf brengen. Hou de touwtjes tussen je vingers in, hè? En zo dicht mogelijk bij de mast.